Please welcome to the stage. Zijne majesteit en hare majesteit, de koning en koningin van Nederland, Willem-Alexander en Maxima. Aruba, Masha, dankie. Deze avond, dit concert, deze totale show van Aruba heeft ons diep geraakt. Dus ik wil eerst, sorry dat ik met mijn rug naar jullie toe ga staan, maar ik wil eerst alle artiesten, alle muzikanten en ook alle technici die dit mogelijk gemaakt hebben, heel hartelijk bedanken. Jullie hebben ons echt heel diep geraakt. Dank jullie wel. Maar ook het publiek vandaag hier in Oranjestad, in Sint-Niklaas, langs de weg, overal heeft ons begroet op een manier die we nooit zullen vergeten. Het spektakel vanavond deed me even terugdenken aan 1987. Toen zaten we in de Lightning Parade. Aruba begon net op zijn eigen benen te staan als heel jong land in het Koninkrijk. En hierachter was nog een natural bridge. Nu is Aruba een zelfverzekerd land binnen het Koninkrijk. Aruba is de natural bridge, de natuurlijke brug tussen het Europese deel van het Koninkrijk Europa en de Amerika's. Maar Aruba is ook de oudste broer met 2 kleine broertjes. En als oudste broer weet ik het, je moet je kleine broertjes altijd steunen. En daarom roep ik ook op dat we met z'n allen, op basis van gelijkwaardigheid, schouder aan schouder, doorgaan naar het bouwen en het onderhouden van de goede relaties binnen het Koninkrijk. Maar wat Aruba gedaan heeft vandaag is werkelijk fantastisch. Daarvoor dank u wel allemaal voor deze fantastisch mooie avond. Dank jullie wel allemaal. Hè. Echt helemaal. Lang leven de koning en koningin! Viva Aruba! Dank u wel, dames en heren. Ik wil ook nog een heel speciaal applaus, dames en heren, voor de man who made all this possible, the producer of tonight, Jonathan Veira. He's been working for 4 months on this project. A proud Arubiano. Masha dankie.